De muziekgroep Her Majesty. Ze was ooit in Domani als heel kleine voorstelling. Twee of drie jaar geleden, ik weet het niet meer precies, kwam een impresariaat bij me en zei van deze groep die gaat het maken. En omdat ik ze al een keer gezien had in Domani, prachtige muziek, de manier waarop deze 4 muzikanten met name de muziek van Crosby, Stills, Nash & Young vertolken, is zo pakkend dat ik dacht van dit gaan we doen. In datzelfde jaar kwamen ze in De Wereld Draait Door met een bepaald nummer. Wat gebeurde er na die uitzending? De telefoon stond roodgloeiend. We hadden ze geprogrammeerd in de Frans Boermanszaal en we moesten door naar de grote zaal die in no time uitverkocht was. Zij gaan door met hun verhalen, met hun muziek over deze samenstelling van Crosby, Stills, Nash & Young. Ja, je moet het gewoon beleven, dan weet je waar het over gaat.